Hé, man, je mag geen paasrij stelen met Pasen. Oh, even vergeten, we doen het vandaag over Pasen. De paashaas verstopt een ei in de tuin van jou, in de tuin van mij. De paashaas verstopt hem goed, weet jij wel waar je zoeken moet. Wat vind je van Pasen? Ik vind van Pasen, voor ons is dat een hele drukke tijd. Dan Pasen denk ik aan paasbrunch, een paasontbijt. Lekkere ham en salades. Dat is voor ons Pasen. Zijn er veel paasspecials bezig? Ja, bij Pasen dan hebben we vooral lamsvlees, vers lams- en kalfsvlees. En bij Pasen dan allemaal de lammetjes in de wei. En dan bij de slagerlijns en de toonbank de lamskoteletjes en de lamsbout. En het kalfsvlees, dat is heel een trek. En Pasen is ook start het aspergeseizoen. En de combinatie met lams en kalfs asperges is een hele goede combinatie. Gelooft u nog in de paashaas? Nee, dat doe ik niet meer. Paashaas! Hé, kindje, je hebt me niet gezien, hè? Pak die appel daar maar en zorg dat je tegen niemand vertelt, oké? Nee, ik wil geen appel. Ik wil chocolade. Dat is niet aardig. Ja, ik vind het wel gewoon leuk. Ik vind het ook wel leuk. Hebben jullie ook vrij van school voor Pasen? Ja, alleen we hebben vandaag ook vrij omdat we studiedag hebben. Oké, zoeken jullie zelf nog paaseieren? Nee. Eten wel? Ja. Wat voor kleur paaseitjes is jullie lievelings? Blauw, groen. Een beetje allemaal, maakt me niet uit. In het gras, ja, ja, in het gras, ja, ja, daar ligt hij wel misschien. In het gras, ja. Hé, jij daar! De paashaas was toch boos op jou? Ja. Kom eens hier, Is man. hij hier? Nee, kom maar hier. We gaan je een paar vragen stellen. Oké. Wat vind je nou eigenlijk van Pasen? Ja, altijd leuk. Lekker paaseitjes eten. Een paasontbijt natuurlijk op school. En gaat het al een beetje goed tussen jou en de paashaas? Ik weet het niet. Volgens mij is hij nog steeds boos op me. Oh. Nou, nog veel plezier dan. Voor het paas. Hé, daar is hij! Hé, dat is de paashaas! Is het leuk werk om paashaas te zijn? Heb je wel veel eitjes verstopt? Kun je ook praten? Ja. Zijn de kindjes lief genoeg geweest? Sommigen wel. De meeste eigenlijk. Vraag of ik erin geloof. Geloof je zelf nog in jezelf? Nee, ik geloof er niet meer in. Ik weet dat ik besta, dus ik weet het gewoon. Ik geloof niet meer. Nou, doe jongens. Ik ga nog meer paaseieren gewoon brengen. Ik wil met het eitje geven zo. Oh, dankjewel. En eet erop. Dan moet hij weer bellen. Ja, ja, in het gras, ja, ja. Zoek maar snel, je zult wel zien.